Please leave your message for 5107308. عمال اشوف دي باي كده Big C made a bang. Hallo praat van mij. Mensen van vandaag zoeken manieren om aandacht te krijgen. Ik notice alles, maar mijn dominus vaak er voorbij. Ik express mezelf per beat, wanneer conversation is te toxic voor mij. Niemand zien die liefde zoals wat ik het zie niet. Alle allemaal soort op alle phones of zit voor de TV. Niemand ken jou niet, dus niet sociaal van en niemand zien niet. Maak dat jou gelukkig of lied dat jou op, ik zou nooit weten. Van als ik jou vanavond zei, hoor ik dus blij jou antwoord op repeat. Ik weet je kan nooit jams, dus nou de troefel zit je free. Als je vast zit in iemand zijn arms. Of misschien is zij niet meer dezelfde, zij is iemand anders. En ik wist dat ik kan dingen veranderen. Misschien dat zij jou wat die voor wie ze is, als ze nooit wil veranderen. Of misschien dat zij op een beetje wil impress, als ze zien dat dingen veranderen. De weg van al die slangen. Die laatste keer toen Oost nu praatte, weet ik, zij was op zit. Zit op mijn schouder geheeld, toen Marcos make-up. Net zoals je oud is te minken, niemand me kan van die story niet. Net omdat ik niet heel of wees dat ik jou mis, betekent het niet, ik mis jou niet. Ik schreef mijn emoties neer, want dit vreet mij op. Misschien hoe ik het op, samen met de vrienden. Dus alle mensen wat goed praat ben in je kop. Hij is zeker uit samen iemand anders, hoe kom waar hij zij wil hoe maar andere mannen. Hij is zeker uit samen met die andere dame. Maar ik zit in reminisce of wat dus toen we samen gehad het. Gewoon vingers te wijs, maar ik vat mijn pijn wanneer ik zijn man. Alleen ik ga niet samen met je vrienden, want hulle weet alles wat aangaan. Praat het die beetje, hoe is jou, want dat is een update. Gelukkig misliegen, kijk die jou mistake, zal ik je meer kan vastkijken. Ik zal niet meer kan vastkijken. Wens ik kan overgaan, want ze was mijn einde. Na jou voel het alsof liefde mij verleidt. Ik raak bang als ik wakker schrik, want ik droom niet van jou. Ze heeft dan meer gemaakt op mij en dus wat aan mij klauw. Stemmen in mijn kop beginnen praat met mij. Ze was zo laatst die op beste, ze zou nooit beter krijgen. Ik wens het was zo makkelijk geweest voor mij. Om ons laten raak van jou wat ze met mij gedaan het. En tegen wit het was je laatste zoen toen ik je nog laatste gezoen het. Ik moest zo weten dat ze het geliefd heeft, zij bedoel het. Dat zij zal vriegaan voor mij en voor jou vat ik een bullet. Wie zou denkt dat ze die ene is wat die trigger gepoel het. Maar ze hit en nou ze groef mis. Al die pijn wat dus true is, kan niet gloeien dat dus true is. Bij je goed een sacrifice, als zij in de moed is. Zo moet niet praten van loyalty, als zij die sjelle loop doen het. Ook ze is toxic voor mekaar en ik is blij dat ze gelopen. Al mijn vrienden afgeschreven, dit was niet voor jou. Maar daar is plek op een lijst en dit is niet voor jou. Al die mensen is dit fake en liefde is een fout. Ja, al die mensen is dit fake en liefde is een fout. Ik get nog memories wat ik voor je was al een dood. Wat zij te move gemaakt en zij moet maar niet bij je rouw. Al die vragen wat ik vraag, wat mijn lijnen bom. Hoe kan ik toelaten dat de binnen mijn breinen klom? Het shit is fight, met die liefde wat ze hit me dom. Ik verloor mezelf als ik aan het denk. Zoveel memories, ik kan nog niet laten gaan. Niet wist die nigga, ik kan niet staan niet. Als ik denk ik kan step up, dan weet ik ook wie is je lani. Moet me niet bellen, hoe zit niks om te praten. Ik kon feest dat ik aan mis, maar ik mag geen plannen maken. Nog nooit zo gevoel voor iemand als valide maak je zaken. Alles waar is dieren gaan. Big C made a banger.